Voor Fanfare Sint-Oda uit Merselo was het zaterdag een speciale dag. Zij vierden namelijk met een groot concert hun 100-jarig jubileum. Dit alles onder leiding van dirigent Maarten Rijs. Nou, op de eerste plaats moet ik zeggen dat het een geweldige eer is om zo'n vereniging die na 100 jaar nog bestaat, om dan zo'n project te mogen doen. We zijn hiermee bezig geweest, ik denk toch ruim 8 maanden. We hebben stukken uitgezocht, er was wel eens een keer iemand er niet mee eens of wel mee eens. Uiteindelijk hebben we dan een programma waar iedereen helemaal achter staat. Ja, en dan gaan we zoeken naar wat artiesten, wat zangeressen, wat zangers. Zeker op het laatste moment, nou ja, god, dan gaan we wat meerdere repetities aan vooraf en de puntjes op de i zetten. Belangrijk aspect voor Sint-Oda is om de jeugd betrokken te houden. En daar zit volgens voorzitter Frans Jansen de kracht van dat lange bestaan. Het geheim is denk ik dat we één grote vereniging vormen met jong en oud. En dat we vooral heel veel aandacht besteden aan de jeugd. Zodat we genoeg aanwas hebben van onderaf en dat het korps steeds op peil blijft. Het is gezellig onder elkaar en we kennen elkaar al best lang. En we vonden het vandaag allemaal wel spannend. Wij mogen 2 stukken spelen en dan mogen we voor op het podium staan. En omdat wij dan de jongste jeugd zijn. En dat vind ik wel leuk en bijzonder. Super trots op. We hadden een weddenschap afgelegd van jullie kunnen niet een stukje uit het hoofd spelen. Nou, uiteindelijk is dat dan gelukt en wel zowel 2 stukken, ze hebben het helemaal uit het hoofd gespeeld met wat begeleiding van het combo. Nou, ik ben daar super trots op. Ja, we hebben er ongeveer we hebben er heel lang over gedaan. En elke week hebben we een keer gerepeteerd en dan alleen die 2 stukken moeten oefenen. En nu zijn we er wel een beetje klaar mee, maar nu hebben ze wel kunnen maken nu. Het optreden had als rode draad achter de kranten meegekregen. Merselo was in 1918 toen de Fanfare opgericht werd een gehucht, een klein gehucht aan de rand van de Peel. En er werd wel eens verteld, achter Merselo is de wereld met kranten dichtgeplakt. En vooral in de tijd van vastelovend worden we er altijd nog met voor de gek gehouden. En het leek ons een mooi thema om eens te laten zien dat er achter die kranten in 100 jaar ontzettend veel gebeurd is. Het is een fantastisch evenement en ik moet ook zeggen, deze vereniging, ja, die staan er met iedereen, de hele dorp staat erachter. Het is een fantastisch dorp, heerlijk om te werken en er wordt niet gezeurd, wordt gewoon gewerkt, wordt gedaan, het is fantastisch. Sint-Oda is niet de eerste muziekvereniging die het E-feest viert. Eerder dit jaar gingen SMT Oosteren en Moed en Ijver uit Blutterswijk de fanfare voor. Volgend jaar volgt Sint-Catharina en Ons Genoegen uit Oerlo vierde onlangs zelfs het 110 jaar bestaan. Het muziek maken is dus nog zeer populair. Dat is heel mooi om te zien. Als je ziet, in de laatste tijd bestaan verenigingen soms langer dan 100 jaar of minder. Maar in ieder geval er zijn veel jubilea's op dit moment aan de gang. En ik moet zeggen dat elke keer als een fanfare of een harmonie zoiets organiseert, zijn de zalen vol. Dat is fantastisch. Goede bodem hier in Venray. Met volle zalen is er vertrouwen in de komende jaren. We zien de toekomst. Straks hebt u de bühne kunnen zien, er staat een heleboel jeugd. Dus we zien de toekomst heel zonnig tegemoet. De komende 100 jaar. Ik ben er dan waarschijnlijk ook niet meer bij. Maar ik zie de toekomst echt heel zonnig tegemoet. Dus jij blijft nog wel even bij de fanfare? Ja, ik hoop dat het nog heel lang kan.